Wat maar doen? Handstand, ja! Oké, nou ik doe mijn best. Meer op de hand werk net zo. Ik vind het echt net. Hoor je maar niet hinders van net. Ja, hinders. Oh, ik ben heel nieuwsgierig. Ja, dat is een hinder. Hey, Hoe dat een hinder? echt net. Het is steeds sneller hoor. Goeie dij, een naaie dij, een naaie vlog. Zaak is helaas wat ziek, dus die lijkt lekker even op de bank te chillen. En ja, en ik zit hem te bedenken, wat kunnen we in de wang? En toen wie ik wat voorbij kwam laatst, en dan hier is het al je kubussen. Dus ik ben al druk met het kubussen maatje. En dan was het om de beurt een kubus gooien en er zitten verschillende opdrachten bij. Nou hebben we 4 verschillende opdrachten. Dat één is een tekenopdracht, dus die mag wel op in de was. Gameopdracht. Gymnastiekopdracht. Dierennijdwan. Ja, beste geloren najdwaan. En Donskes. donderskes. Dus dat zijn dus 4 thema's. We maken 1 kubus maatje, die zullen we nog even in elkaar zetten. En dan maken we overal. We hadden trouwens bedacht, we hier beter eerst alles erop zetten kennen, Ja. hè? Ja. Maar ik kan het er wel vast opzetten. Ja, mijn stift. Ja. En dan scroll ik dit even voordat ik die plak. Dat is misschien beter. En dan gaan we aan zo'n speeltje kubus dwan. Ik neem Ik je doe mij. deze. En dat is de... De gymnastiek? ja. Oké, dan doe ik de figuren. Oh ja, en wat hast al je nodig? Papier, skeren, lien en stiften. Dus net heel veel gekke dingen eigenlijk. Dat valt best, hè? Binnen de R. Vergeet me. Ja, weet maar snappen, toch? Lukt het wel zo erop te scrollen? Jawel. Nou, gelukkig. We doen trouwens de game oefeningen. Op de trampoline zijn we, hè? Alle gymnastiekopdrachtjes gaan op de trampoline. Dan is het iets makkelijker. Meer ochterhanden met alles en jaren is lezen vallen. Nee, jaren. Ja, maar Moest ik niet- even vertellen hoe dat ging? Ik die de handstand op zolder, dat zie je door. En toen voel ik op zitten op het bureau. Ja, dus u is beide handen ben net top. Dus we zijn op de trampoline. Dan vallen we zacht. Ja. Ja. Nou, dit is ik klaar. Maar welk papier hebben we dit aan opgesproken? En ik krijg elke keer een papierkaars. Spagaat hebben we echt. Oh. Dat Ging dat zei- maar wel. Vroeger vond ik dat heel goed, als spagaat. Nou, we zetten aan zin. Ik hoop net dat ik die gooi. Tante had me beloofd, tante gaat hem zus voor 1 keer gooien. Ja. Deze... Ja, ik hoef zo een keer gooien. Oh boy, wat ga ik weer beloofd, jongens? Wat ga ik nou weer beloofd? Was is net leuk? Nee, ik kom niet meer Tante zo. laat zus zo Alle dubbelstenen een keer gooien. 1 keer. Ja. Nou ja, dit is dus eigenlijk heel leuk, want op mijn Reinere dij. Wie doen dan nou die oefeningjes op de trampolineboeten? Het is nou droeg waar. Maar als toen ik denk van ja, wat maken en bedenken maar de baan. Nou, dan is het heel leuk. Eerst mooi knutselen, best wel wat tijd kwijt. En dan is het alle speeltjes ook nog mooi van. En dan is ze vaak en zo gebreid van als mijn was natuurlijk. Kouders? Wat is dat? Zo'n Oh ja, zo. ja, die. Maar het kist uitgebreid van als het was. Het kist gewoon in je maatje of nog meerdere. Maar En, doen we nou alles op de trampoline of nee? Want als dan wat deelt iets in nog even. ja, maar die dobbelstienbroeken nemen we, dan doen we dat onze broeken Ja. door. Zullen we dat? Dan wordt alle dobbelstenen om de beurt. Esje, de link zit erop. Nou, En dan skeren, kouders, hier smieten. Oh, dat is zo. Dat hier naar voren en dan zo. Toch? Gewoon Zijn doeken. Oh ja, is ik het. weet het al. Maar ik weet het nog net wat voor de hand. Nou, Die is echt zo goed gekleurd. Ik ga een beetje ergens een foutje maken om mij te plakken, maar ze kent er wel. Die doet Oké, het. die laten nog... Wat moet je, dit is de beste geloren, hè? Ja. De beste geloren. ik kan Peter donsjes van mijn donsje nou. Ja, die zit op donsles, dus die had wat pasjes bedacht. Nou, ik zei, want ze begon met heel ingewikkelde pasjes. Maar ik zei, hey, doe ze eens op donsles, maar ik net. Dus meid zit net ingewikkeld. Het is makkelijk, het Ja, vies toe. Het is gewoon sa. Ja, die klinkt nog correct. Ja? Ja, ik breng je een achtje mee. Gewoon sa. Of kindtante dat net sa. Ja, dat lukt nog correct. Oké. Dit wie een geloeren meidje, hè? Ja. Een guide. Is dit spagaat, koprol. Het doen net ook goed scrollen, maar ja. Springen. Handstand. Radslag. Dat doe je het volgens mij. Oh ja, opdrukken 2 keer. Hartjes tekenen. Streepjes. Stipjes en streepjes. En een boogje. En stipjes, streepjes, stipjes, Ja, wie met een streepjes bombrief, en- kijk maar nog. Deze. Ja,
En ik ga hier een hinder, een ko, een leeuw, een hin, een geit en een baardig. Konskotje. Konskotje? Hier smitten. Hier smitten. Een skieren. Oh, je die niet meer ik wist even net wat dat weet. Nee, ik kijk in je Schouders. Pinguïn. Dat weet volgens mij. Ja, wat zal je? Klap, breinbogen. Dat weet je. Oké. Nou, zullen we beginnen met het kleurje? Wie zit er nou dan nog? Ja. Ja? Is goed. Ik gooi dus met deze. Eerst zijn alle even op die naaikleurje maast. Naaiteken maast. Ik ben benieuwd welke ik krijg. Ik ga streepje roentje. Dat was zo vaak, hè? Streepje roentje. Ook toch het hele papier. Of lekker vaak het erop stiert? Ja, ik weet net dat ik dit ken. Die met de hartjes is moeilijk, hè? Die ken ik net. Nou, was die net gooien. Oh, dan lees ik in de deuk als het hem wel gooit. Dit is eigenlijk wel heel leuk als dit kist dus ook nog mijn letters. Als Ben haast niet krijgt letters leren te schrijven. Heel zie ik dat ik wel leuk met zaken, maar die is nou net zo fit. Maar dan kiest mijn letters en dan leest die Ben dan die letters schrijven. Heel leuk om een beetje luchtig te houden. Ja, Lin. 3 rondjes streepje. 3 rondjes streepje. Ja, ik doe het zo. Ja, klasjaren. Nou, zullen we nog een keer een muziekje? Ik wil nog een keer gooien. Oké. De hartjes! Maar dat betekent, ik krijg straks net weer de hartjes. Nee? Dat kan toch wel? Dat kan wel. Oké, de hartjes. Een hartje rechtop, een hartje over de kop. Maar dat ken ik dus echt niet. Eigenlijk is het gewoon heel tijd terug. Het zijn 2 boogjes eigenlijk maar, hè? Oh, dit is wel heel lang dan, het hele papierjaar, hè? Ja. Leuk bedacht dit. Ja. Tadaa! Nou hoop ik ja, dat ik hem net krijg, dus ik wil maar gewoon staan. Zo. Nou, kijk hoor, die haast al. Oh, de golfjes. Oh, makkelijk. De golfjes. Makkelijk. De zee. Kalleeën. Dobbelsteen 1. Toppie. Dobbelsteen 2. Dit is de gymnastiek opdracht. En ik geef dus dwan op de trampoline. Nou ja, dan doe maar eens beginnen. Nee, waarom ik? Tante is Doe haast er wel bij. Tante is krijg ik de bom. Tante hij op beginnen. Oké. Wat mag ik doen? Handstand, ja! Oké, nou ik doe mijn best. Meer op de hand werkt net zo. Jeske, rustig toch? Rustig. Hey. Ja, Jeske, wacht even. Oké, ik doe mijn best. Ja! Dat is wel goed! Oh, dat valt me niet aan! Poeh, nou, dat ken ik dus weer een soort van. Bergen nou. Een kaprol. Nee toch? En je raadslag. Raadslag. Ik wil aan de onderkant. Haatsenflaats. Oké, ben ik weer. Oké, je doet snel. Ja, dit kist natuurlijk ook heel vaak, want we doen alle dobbels in 2 keer, hè? Ja. Spring je. Ah! Dat is makkelijker. Nee! Ik die echt heel goed, tante. Nou, ik dank je. Ik hoop dat... Ja, de laatste keer. Ik hoop dat ik de spagaat ga. Ik ben blij. Kaprol. Nou! Ik wil de spagaat. De kaprol. Oké. Nou, doe ik naar de spagaat aan en om aan te sluiten. Nou, dobbelsteen 2. Succes. Dobbelsteen 3 bisteloeren. Je tante wij beginnen of ik? Nou, best beginnen. Doe je maar. Oké. Dus we doen dan een beetje de beweging, dat is wel leuk. Ik ken het echt niet. Vooral in mijn hinders van net. Ja, hinders! Oh, ik ben heel nieuwsgierig. Ja, dat is een hinder. Nee, Hoe dat een hinder? Hoe dat een hinder, Ik Jaren? ken dat niet. Dat ken ik echt niet. Oké. Dat ken ik echt niet. Maar snap ik hoor. Een kool. Ja, een kool. Maar hoe rint een kool? Nou, ik heb nog maar gewoon geloerd. Dat is misschien beter. Een kool. Wauw, ja, dat is een heel mooi kool. Oké. Een guide. Ik wil de Doe hin best. of de guide. Ik wil de hin of de guide. De hin of de guide. Ja, en dan krijgen we het hinder. Welke? Ja, maar snap ik hoor.
Guide. Ja. Nee, dat is... dat is Een beer is een skierp en een mee is een guide. Oké, ik nog een keer. Oh. Een versje, is die? Oh, dat is een one thing. Nou lees ik een aai, hé. Nou, dit ben dus de best. Moest je nog een keer jaren? Ja. Zet hem op. Wat is het? Bij de kool. Ik Wist ben je het al? barig. Nou, dan was hem daar gewoon stiekem in oplezen. Ja, maar... Ja! Nou, dobbelstingen. Draaien. Een succes. Op, nee, dobbelstingen. Ja. En Ja, dit dan ben ben je de dongerspassen. Zet hem op. Penguin, de Oh ja. penguin. Nee. Oh, dit is op zich. Yay. Oké. De pinguïn, wie dat? Volgende. Penguin. Pinguïn, die gaat wel goed. Scherp. Scherp. Ja. Wat Handen is op dat? knibbels en dan dus de hand die wisselt om. Zo. Elke keer dat ik mijn knibbels bij kom binnen. Grappig beeld dat, hè? En ik is er steeds sneller dan. Wat? Ja joh, ik tand van die knibbel Het af. is toch makkelijk? Hier, ja, het hier is Oh ja. Hoe ben je dit alweer? Wacht. Ja, dus het komt echt uit een donsroutine. Wij van ja dan. Ja? Ja, het is een jongens en die, dan komt dit en dan... Wacht. Die gaat dan... Oké. Dan... Oké. Penguin! Oké. Zat toch? Twee Ja. keer. Ik wil even... Penguin! Die penguin die wil wel graag. Hier schieten. Skeren? Nee, dat keek ik naar. Welke hebben we net gehoord? Oh! Kotskotje. Klap, klap, rijndol. Wat is dat? Die kennen we niet. Ik gis hem wat man. Hoe doen we dit? Dat sta. Ja. Ja? Oh! En dat, die staat. Kijk. Wat is die is leuk, hè? Oké, dobbelstien, fjouwer, een succes. Nou jongens, we gaan alle fjouwer dobbelstien hoorn. We hebben dus die met de tekenopdracht. We hebben de gymnastiekopdracht op de trampoline. Jongensopdrachten en Donsopdrachten de hinders. en de beste geloeren. Hinders, wat zei ik? De hinders, alle hinders. Hoe doe dat de hinderen? Die hinders die jaren? ik net voel. De hinder die jaren cool. Nou ja, zeg is dus heel simpel, heel leuk. Een hele beetje vullen met knutselen en dobbelsteenopdrachten. Ja, zullen we een één keer smitten? Welke was toedragen? Ik wil deze. Wat is Maar dat? De Gymnastiek, die dus hier in de hoes? ja, Oké, dan doe ik Aarsen nog één keer... tekenopdracht denk. Of nee, bisten. beste. Ja, bisten. Nee, een donsker. Masker? Ja. Kijk, toch weer door. Opdrukken, krijg vast. Oh ja, kijk, dat kunnen doen. Nee. Hier smitten. Hier Springen. smitten. Spagaat. Spagaat? Oh! Ja, dat wordt een briltje, jongens. Check, Ja. met Jim Sam. Spagaat. En hier smitten. Nou, hier komt dus laatste. Oké. Je smieten is echt leuk. Ik doe een spagaat. Hoe die dat? Wat is dit? Dit is dus de dobbelstenen opdracht. Activiteit van shit. Heel leuk om te doen. Wat is het nou, Jara? Vis zit nog een leuke vraag.
abonneren, zet een blauwtong omheen en via net de Chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. En een nieuwe chipsvlog!